Welkom bij Topneems vanuit Haarlem, vanuit Amsterdam-Oost, vanuit Amsterdam-Noord. Harm Medendorp is te gast. Harm, je bent van Laser Precision Solutions. Wat doen jullie? We hebben de lasertrein ontwikkeld. En die voorkomt dat treinen uitglijden door herfstblaadjes. En de bijvangst erbij is dat treinen ook geen last meer hebben van vierkante wielen. Een stuk minder energieverbruik en dat de reiziger in principe gewoon op tijd kan komen, ook al is het heel erg herfst bij de spoorwegen. Hey, als ik me goed herinner, heb ik toch vorig jaar nog gehoord dat er blaadjes op het spoor lagen. Hoe kan dat nou? Jazeker. We hebben vorig jaar voornamelijk getest in New York. Of dat is, was ons eerste jaar dat wij live in de operatie meedraaiden op de Long Island Railroad. Dus in Nederland zijn we voorlopig nog niet aan het laseren. Hoe komt dat? Waarom zijn jullie in Amerika begonnen? Was Nederland niet geïnteresseerd? Zeker. We hebben in 2014 en 2015 een grote test gedaan in Nederland. Daar hebben we wat tegenvallende resultaten gehaald. En een van de hele moeilijke dingen in Nederland is dat de operator en de eigenaar van het spoor gescheiden zijn. In New York, waar wij testen, is het één partij. Dus degene die het spoor schoonmaakt, is ook degene die direct de baat bij heeft. Ja, dat was de praktijk. Hey, hoe doen jullie dit? Hoe los je dit probleem op? Wij hebben een laser onder een trein gezet. En je hebt dan een paar service treins, een soort zoutstrooiwagen. Die één keer in de 24 uur over het spoor heen gaat om het spoor te laseren. En wat er gebeurt is, we schijnen met een hoogvermogen laser schijnen we op het spoor. En daarmee verdampen we de bladlaag, wat dan eigenlijk is uitgereden tot een dun olielaagje. Dat olielaagje verdampen we met die hoge intensiteit van de laser. En daarna voeren we de carbon af, zodat het niet meer glad wordt op het spoor. Hey, goed idee, laat zich altijd simpel vertellen. Dat doe je heel erg goed. Maar wat zijn de hobbels die jullie hebben moeten nemen? Wat zijn de grootste problemen die jullie hebben moeten overwinnen? De grootste probleem is, in 2014 hadden we een operationele snelheid van een paar kilometer per uur. Dat betekent dat de trein eigenlijk meer vertraging oplevert dan dat hij oplost. Dus wij moesten naar een minimale snelheid toe gaan. In Nederland is het, geloof ik, de minimale snelheid 65 km per uur. Dat is de laagste snelheid die op het spoor wordt gereden door zwaar goederenvervoer. En NS Pro had toen het idee, oké, hij moet iets sneller zijn. Maar er zat een hele grote gat tussen 5 km per uur en 65 km per uur. Het voordeel wat we in Long Island hebben, is dat daar de gemiddelde snelheid van het treinverkeer heel laag is. Het zijn allemaal hele korte afstanden. Waardoor een trein, ja, die deed het stopt. Als je dan niet hoeft te stoppen, ben je net iets sneller. En kun je met een goede 25 mijl of 40 km per uur, kun je daar makkelijk door het verkeer heen navigeren. Die snelheid hebben wij inmiddels goed onder de knie. Ja, dat is dus van, je bent van 5 naar 40 gegaan inmiddels. Zie je nog meer ruimte? Kan het die 65 worden? We hebben op twee manieren weten wij onze effectiviteit te vergroten. Is dat wij hebben het voor elkaar gekregen om ieder pulsje heel erg efficiënt te maken. Dus daar hebben we ongeveer een factor 5 keer minder energie nodig. Dus dat betekent dat met dezelfde laserbron kan de trein al 5 keer sneller rijden. Wat we nu ook voor elkaar, of het geluk wat we hebben, is dat de laserindustrie zich ontwikkelt zoals de chipsindustrie. En inmiddels hebben die daar ook een meer dan verdubbeling in gehaald sinds wij begonnen zijn met het project. Dus dat betekent dat wij nu, als er behoefte aan is, zouden we 125 km per uur kunnen schoonmaken. Oké. Okay. Hey, Harm, toen ik er wat over zat te lezen vanmiddag, toen zag ik dat jullie, voordat jullie in 2016 zeg maar met je team hieraan begonnen, bij Structon dit deed als project, het grote bedrijf Structon. Hoe is dat tot stand gekomen en hoe maak je die overstap van zo'n groot bedrijf naar een, wat is het, een spin-out? Of hoe is dat gegaan?
Ja, dat was wel een flinke overstap, want bij de samenwerking Structon, NS en ProRail hadden we alle middelen tot onze beschikking, enorme budgetten, hele teams. En het vervelende daarvan was dat wij hebben daar geleerd hoe het vooral niet moet. Hoe moet je een lezertrein niet bouwen? En toen zijn we met een klein team verder gegaan. De reden daarvoor was dat Structon, die vond 5 km/u, waar die 65 had moeten gaan, een te grote technologische stap. En wij dachten dat we die technologie wel in de vingers hadden. Dus toen zijn we voor onszelf begonnen. Helaas zonder hulp van een groot integrator. En dat hebben we gedaan door de zo klein mogelijke schaal te gaan waar we een laseropstelling kunnen laten zien dat het werkt. Dus we hebben de kleinste, zeg maar, een 100 watt laser gekocht. En die op een oude spoorstaaf gezet, die we vies hadden gemaakt met blad, water, olie, laten roesten. En laten zien hoe goed wij het schoonmaakproces van één pulsje kunnen beheersen om de enorme sprong naar 65 of 100 km/u te laten zien dat dat werkelijkheid kan worden. Dus we zijn klein begonnen, wat ook hielp in het laag houden van onze investeringen. Dus die eerste stap hebben we toen zelf nog uit ons spaargeld weten te organiseren. En toen we hadden aangetoond, kijk, we kunnen met dit lasertje kunnen we eigenlijk al meer dan met die hele grote lasertrein die we eerst gebouwd hadden. En toen zijn we de Friends, Family en Fools ronde gestart om een groot testwiel te bouwen, zodat we het ook op wat hogere snelheid konden laten zien. En zo zijn we langzaam gaan opbouwen, totdat de Long Island Railroad in New York aangaf, jullie prototype, daar hebben wij interesse in, kunnen jullie die testen op ons spoor? Ja, wat ik intrigerend vind in wat je vertelt, je zegt eigenlijk van oké, dit was een project wat door een groot bedrijf, in dit geval Structon, in samenwerking met de Nederlandse Spoorwegen en ProRail gestart is. Hebben jullie 2 jaar aan gewerkt. Je had alle mogelijke middelen tot je beschikking. Je zegt, daar hebben we geleerd hoe het niet moet. Wat gebeurt er dan binnen zo'n groot bedrijf, waardoor het idee, wat blijkbaar goed is, want jullie hebben het nu in een praktijkzitting gewoon draaien en het werkt. Waardoor lukt dat binnen zo'n groot bedrijf niet om zo'n project van de grond te krijgen? Het kwam wel van de grond. Het lastige is dat daar in commissies werd ontworpen met verantwoordelijkheden bij verschillende partijen. En dat in kapitaalinvesteringen leidde die achteraf bleken niet de juiste te zijn. Waarop instituten werd geleund en allemaal versnipperde kennis. En eigenlijk moest er een plukje kennis van tribologie, wrijvingsleer en lezen bij elkaar komen om het vervolgens uit te ontwikkelen. En die snelheid is in een klein team met specialisten makkelijker dan in een heel groot team van of grote teams van meerdere bedrijven te organiseren. En wat je zei eerder van, je herhaalde dat net, van we hebben geleerd hoe het niet moest, maar lukt het jullie dan, dat heb je geleerd in die setting, hè, van hoe het niet moest. Lukt jullie het niet in die setting om de rest van die groep daarin mee te krijgen dan? Van dat dit niet de goede route was, en dat je een andere route, of heb je eigenlijk daar zoveel van geleerd dat je op het laatste eigenlijk pas iets anders bent gaan doen in je nieuwe bedrijf? Door het echt het probleem om te draaien en naar te kijken van wat is het principe wat we aan het doen zijn en hoe kunnen we het principe beheersen voordat we de complexe machine eruit opbouwen. Is een heel verschil wanneer je al een specialist hebt op koelingsgebied van de laser, die sterk zijn stempel drukt op wat er beschikbaar is. Noem zo iedere discipline maar op die je kan bedenken. Dat geeft een ontwerpvrijheid en een slagkracht die, uh, die,
die is beter dan een groot bedrijf. Had een groot bedrijf dat, had het wel gekund, maar hadden ze dan gewoon een team zoals dat van jullie apart moeten zetten? Is dat de enige route binnen een groot bedrijf? Althans, je kan natuurlijk niet voor alles spreken, maar wat heb jij hiervan geleerd als je het hebt over groot versus klein? Dat dit praktisch onmogelijk is om een groot bedrijf met meerdere belangen op deze manier te organiseren. Dus dat gaat misschien wel als de techniek wat verder ontwikkeld is, maar niet in het beginfase waar je 15 van je ideeën in de prullenbak gooit en de 16e die werkt wel. Ja. Ja, en dan deze manier organiseren. Met hoeveel mensen zitten jullie nu bijvoorbeeld in je team? We zitten nu met z'n achten. Ja. Waarvan iedereen een heel specifieke discipline beheerst. Ja. En jullie maken heel snel beslissingen met z'n achten. De doorlooptijden zijn korter. Ja, dan heb je het over minuten in plaats van dagen of weken. Dus dat gaat echt een stuk vlotter dan in een groot bedrijf. Ja. Ja. Hey, wat zijn nu de volgende stappen die jullie moeten zetten? Want je zegt, je bent eigenlijk met de eerste, je zou het kunnen zeggen, het is proof of concept wat je in Amerika aan het doen bent. Als dit echt bewezen is en uitontwikkeld is, wat zijn dan de volgende stappen? Ja, voor ons de volgende stap, we hebben het voordeel dat dit probleem bij alle grote spoorlanden aanwezig is. En in Amerika hebben we wat meer ontwerpvrijheid. En dat is omdat het Amerikaanse spoor gaat wat langzamer. De eisen aan apparatuur zijn minder hoog. Dus je kunt daar er makkelijker rapid prototyping doen. Zet het maar op het spoor en onze klant die zegt, als het er niet afvalt, dan is het goed. Terwijl in Europa zit er nog een heleboel, toon maar eerst aan dat het er niet afvalt, voordat je kan beginnen. Dus we hebben in Amerika kunnen leren en nu gaan we een meer commerciële versie inzetten in Europa. Die ook aan een stuk hogere eisen moet voldoen op mechanisch gebied vooral. Ja. Dus dat denk ik daarbij aan ons favoriete land, is Engeland in dit geval. Met een heel erg groot netwerk en nog veel meer last. Je kan bijna niet voorstellen dan de Nederlandse spoorwegen van het blaadje. Hey, als je je product verkoopt, dan beloof je wat. Hè? Wat beloof jij, die Britten, als je met je vertegenwoordigers pet opgaat van dit is de oplossing voor jullie probleem? We beloven ze voornamelijk een reductie in in de vierkante wielen. En om een indruk te geven, in New York rijden er 1000 treinen. En daar hebben ze in een periode van een paar weken, hebben ze 3/4 van die treinen moeten naar de werkplaats gereden worden, omdat een trein 1 vierkant wiel heeft. Dus 1 van de 20 wielen op de trein heeft vierkant wiel, dan moet hij naar de werkplaats toe. Dat levert capaciteitsproblemen op. Dat mensen moeten gaan staan in de trein omdat er minder treinen beschikbaar zijn. Daarmee verdienen we ons geld eigenlijk al terug. En daarna hebben we een heleboel bijvangst. Dus geen vertraging meer voor passagiers. En een stuk minder energieverbruik doordat de trein minder lang aan het accelereren is. Ja. Hebben jullie concurrenten op dit gebied? Want ik kan me voorstellen dat dit op zichzelf vrij ingewikkelde technologie is. Aan de andere kant, als je het idee hebt, kun je het misschien ook zo namaken? We hebben een heleboel leuke concurrenten. We hebben een concurrent die al sinds 1865 bestaat. Dat is een buis met zand die ze voor een treinwiel strooien. Met wisselend succes, anders hadden we niet nog steeds last van de sporen of de gladheid gehad. En wat we zien in Engeland, wordt door Network Rail wordt veel geïnvesteerd in alternatieven. Dus je hebt een microgolf plasmatrein, een CO2-ijstrein en de watersproeitrein. Dus we hebben voldoende concurrenten. Gelukkig zit hij nog een paar jaar achter ons, voornamelijk op het gebied van inzetsnelheid.
En inderdaad, het is een truc als je helemaal weet hoe gladheid op het spoor werkt en je weet hoe lasers werken, dan kun je vrij eenvoudig een lasertrein ontwikkelen. Hey, vraag van Lucien Burn die meekijkt. Hij zegt, is dit schaalbaar in de zin van one solution fits all of moeten jullie per klant slash land aanpassen? Nee, wat we nu hebben is een versie voor de Amerikaanse markt. En die is daar eigenlijk in commerciële fase. En dan gaan we er dit jaar ook meerdere van laten rijden in New York. En de tweede fase is dat is een van de voordelen van het spoornetwerk. Er is weinig veranderd sinds 1910. Dus alle sporen rijden op dezelfde spoorbreedte. De wielen hebben dezelfde profielen. Dus de versie die we nu aan het ontwikkelen zijn, die is geschikt voor Europa. Waar we als enige mee rekening houden is dat in bijvoorbeeld België heb je niet zoveel spoor. Dus daar is het onzin om een trein in te zetten die 120 km per uur gaat. Daar is eentje van 40 km per uur in Ardennen. Is meer dan voldoende. Want dat is ook een van de voordelen die we aan Nederland hebben. Nederland is heel vlak, maar als je een berg afgaat en het is glad, dan stopt een trein echt niet meer. Dus dan zie je dat in heuvelachtige gebieden wat meer vraag is naar lokaal schoonmaken van een langzame versie. Hey, Johan stelt ook nog Johan Schaap een vraag over het businessmodel. Niet onbelangrijk bij dit soort dingen. Betaalt een treinmaatschappij aan jullie per gereinigde kilometer of is er een ander model? Nee, daar hebben we ooit wel over nagedacht. Maar waar we nu op beland zijn is dat ze de machine van ons kopen. Of in het geval van de Long Island Railroad in New York leasen ze de machine van ons. En dat is ook wat je, zoals je het inderdaad voor je ziet. Of zijn die twee modellen? Of heb je voorkeur kopen? Het gekke erbij is dat voor een grote treinmaatschappij, die kunnen ongelooflijk goedkoop geld lenen. Voor een start-up is het wat moeilijker om geld te lenen. En ik noemde net een aantal concurrenten op. Onze grootste uitdaging is de investering vooraf. Onze running costs zijn heel erg laag. Dus voor ons zou het een stuk prettiger zijn als we kopen. Maar het is een beetje de treinmaatschappij dicteert hier wat wij moeten doen. Dus dan is het aanpassen aan wat ze graag willen. Hoe is het voor jou? Je bent aan dit project begonnen bij Structon als projectleider. Of ik weet niet precies wat je rol was in het team daar. Ja. Een groot bedrijf. Nu run je een start-up met 8 man, kantoor in Amsterdam, je moet je eigen broek ophouden, je hebt schulden, je hebt investeerders. Wat betekent die stap voor jou? Dat je leerproces gaat een stuk sneller. Af en toe leer je zo snel dat je het zelf liever even niet meer zou leren. Maar dat zorgt ook voor dat je je eigen succes kan maken. En wat sneller dan wat je bij een groot bedrijf zou doen. Maar ik kan wel met hem mee terugdenken naar dat je salaris gewoon wordt betaald. En dat je niet hoeft zorgen te maken over of je de 8e of de 9e keer failliet gaat deze week. Ja, want dat is bij jullie ook nog steeds spannend. Een van onze nadelen is dat de klant die we nu hebben, die heeft enorm last van het coronavirus. En de vraag is of wij wel New York in mogen om onze treinen te gaan inzetten in deze herfst. Oké. Okay. Dus dat zijn gaan nummer 11 en 12 inmiddels. Dus dat je bent eraan. Ja, ik kan me ook nog voorstellen dat met heel specifiek wat jullie doen, het ontwikkelen van dat soort wielen, dat daar veel investeringen voor nodig zijn. Ben je ook nog op zoek naar investeerders? Of is je tactiek om zeg maar klanten inderdaad vooraf te laten betalen en van dat geld de productie op gang te krijgen? We hebben tot ongeveer 2018 op investeringen gedraaid. Ja. En ook de Nederlandse overheid die heeft erg goede start-up programma's om je door echt de beginfases heen te loodsen.
En sinds 2018 betaalt de Long Island Rail Road, die betaalt, of heeft een deel van de ontwikkeling betaald. En sinds dit jaar kunnen we betaalt de klant voor de oplossing. En kunnen we daarmee ook de Europese versie prototype van maken en zorgen dat die rijdt. Hey, wij stellen als laatste vraag doorgaans aan mensen, als we ze over een jaar of over 2 jaar weer terugvragen, waar willen ze dan staan? Wat zeg jij dan? Ja, zo makkelijk, want wij denken altijd in jaren. Volgend jaar willen wij de Engelse markt betreden. En dan in dat jaar daarop hebben wij dus onze Europa-prototype getest in een jaar. En dan zijn wij klaar om de oplossing ook in Nederland, België, Denemarken en misschien Duitsland in te zetten. Mooi. Nou, klinkt goed. Klinkt goed. Ik hou het. Als ik niks meer hoor op het nieuws, dan weet ik dat het met jullie goed gaat. Ja, zeker. Ja, we zouden bijna ons nationale hobby zeuren op de NS gaan missen. Verzinnen we wel wat anders, hoor. Ja, sorry voor de goede. Ja. Hey, ontzettend bedankt. Ging helemaal goed deze uitzending. Ja, weet je, kijk je nu live, blijf dan kijken of zo direct, kijk nog eventjes, want dan geef ik een signaaltje dat we weer begonnen zijn. En je weet, het hele Fast Moving Targets archief op YouTube en op fastmovingtargets.nl kun je terugkijken. Morgen horen we van de regering dat zaken, dat we weer naar de kapper mogen. Nou ben ik net geweest, dus dat lossen we weinig voor me op. Maar wie weet gaan we ook wel weer eens kijken of topnames ook weer op een andere manier met anderhalve meter topnames ook een optie is. Maar jij voor nu heel erg bedankt, Harm. Ja, dan kom ik graag terug in dat geval. Ja, oké, super. Well, goeie uitzending nog. Hoi.